fototentoonstelling in Dokkum is geopend. En zo hielp de NOS-presentatrice Afke Boven de World Press Photo Exhibition 2024 in Dokkum. Want Pinkstermanje binnen op de markt in Dokkum 140 internationale foto's te zien. Dat wie best wel even spannend. Ja, ik had dat natuurlijk nog nooit in. Het is net dat ik elke dag hier op de markt dronk die op te vangen, zeg maar. Maar het ging goed. Je ziet net in mijn hier. Alle dingen waarvan ik dacht, ja, het was heel bijzonder. En heel dan is het publiek ook nog even zien laten van, hey, je jij er echt bij. En nou ja, het is mooi waar. Het is echt fris waar. Mooie blauwe lucht. Beetje wien. Zinnen. Heerlijk. Voor het eerst in de 70-jarige geschiedenis van World Press Photo binnen de bijschriften van de foto's naast het Nederlands ook in het Fries te lezen. Ook is er een Friestalige audiotour beschikbaar. Ik ben Lucy Conticello. Ik ben directeur fotografie van M, het weekendblad van Le Monde. Ik ben de internationale voorzitter van de World Press Photos 2025. Dokkum komt mij de expositie in een riege vraatsteden als bijgelijks Rome, Londen en Sydney. Daar de foto's echt te zien binnen. Nou, we zijn ontzettend blij dat de World Press fototentoonstelling nu in Dokkum gepresenteerd wordt. Deze tentoonstelling die reist naar meer dan 60 plekken ter wereld. Gaat altijd eerst open in Amsterdam en reist dan de wereld over. En hier in Dokkum is het ontzettend enthousiast ontvangen door de gemeente, door de ondernemers en door de culturele instellingen. Dus we zijn heel blij dat we hier voor het eerst tentoonstelling hebben, ook in het Fries. Voor initiatiefneemster Anke Bielsma is de opening een groot hoogtepunt. Als Jim zegt het mij, dan denk ik dat wij wel met een team het opredden om dit totaal zelf te maken. En dat is gebeurd. Er is iemand die moet beginnen, nou dat weet ik dit dan in dit geval. Maar ja, dan komt het. Hè. Dan moest zien dat al die mensen die helpen matten, dat die enthousiast krijgt. En dat die echt zeggen van, we doen het net van Anke, maar we doen het voor uzelf. Ja, en dat is slagen en dat is natuurlijk fantastisch. De expositie in de binnenstad van Dokkum is vergeest te bezien. Er zal er een fotowedstrijd houden worden.